Zondagochtend opende burgemeester Uitenhaag samen met de weduwe Anna Klaassen de belevingstuin van Gussewie in Leunen. De gelijknamige stichting heeft er veel tijd en energie in gestoken. We waren al apetrots, met name gisteren. Toen hebben we hier de laatste onkruid weggehaald en wat gefatsoeneerd. En toen we vanmorgen zagen hoeveel mensen dat er kwamen, ik heb net begrepen, we hadden zelf geteld, als er eens 40 mensen komen, 50, dat is al heel wat. Er hebben wat mensen geteld, we zaten ongeveer op 120 personen. Nou, dan denk ik, daar word je warm van. En dan denk ik, daar kan een klein dorp groot in zijn. Dus dat is leuk. En dat steekt een hart onder de riem, of hoe noemen ze dat zo mooi. Dus dat geeft vertrouwen voor de toekomst. Wie was Gussewie eigenlijk? Gussewie was een dorpsgenoot van Leunen, was een kunstenaar, was een beetje een excentrieke man. Die eigenlijk in de winterperiode, in de winterslaap zat. En dan in de zomerperiode, kunstwerken maakte. Dus het was voor die tijd was dat een hele aparte business. Want je was of akkerbouwer of landbouwer of metselaar of wat dan ook. Maar Gussewie was een kunstenaar. En voor veel dorpsbewoners was het meer een kunstenmaker. In de zin van, waar verdien je nou eigenlijk je geld mee? Dus het was een wat alternatieve figuur. Hoe is het idee ontstaan van deze beeldentuin? Ja, het idee voor deze belevingstuin, want eerst was het een beeldentuin, is ontstaan. We zaten eens een keer in een denktankgroepje van het dorp Leunen. En daar zat een dorpsbewoner en die zei van, we hebben het over het DNA van Leunen. Nou, kijk eens naar die beeldentuin, dat is 3 keer niks. Je moet een belevingstuin maken. En ik weet nog dat ik toen gezegd heb van, dat is allemaal gemakkelijk gezegd, zoiets. Maar we hebben te maken met de eerste wijkverenigingen en pastoren en noem maar op. Maar uiteindelijk is dat idee, hebben we besproken binnen onze stichting. En hebben we eigenlijk omarmd. En we hebben gezegd, je moet de verbinding maken met kunst, cultuur, biodiversiteit en educatie, school, jong en oud. En zo is het idee ontstaan, hebben we uitgewerkt, projectplan gemaakt. Met pastooroverleg, parochieoverleg, de dekenoverleg, de eerste wijkvereniging overleg. Uiteindelijk werkte iedereen mee. En het plan geschreven, ingediend, geld opgehaald. En zoals vandaag gerealiseerd. Uiteindelijk doe je dit samen met ontzettend veel vrijwilligers. En als we kijken naar onze stichting. Die stichting bestaat uit ik als voorzitter. En dan heb je Wilma Manders als secretaris. En dan heb je Hans Peters, dat is de creatieveling en de schilder. Dan heb je Bert Helgers, dat is de vakman met de gouden handjes. Dan heb je Wim Jenneskes, dat is degene met de krachten, om het zo maar te zeggen. En dan heb je Jan Vergeld. Dat is degene die een heel goed oog op de cultuur heeft. En ook zorgt dat er gas op de lolly blijft, zodat we niet in slaap vallen, om het zo maar te zeggen. Die wil steeds vooruit. Dus het is heel complementair aan elkaar en dat maakt het juist zo leuk. En dat idee is eigenlijk uitgetekend door Jan Vergeld. Die heeft gewoon eens een eerste schets gemaakt. En dat is gedurende het werk heeft dat gewoon handen en voeten gekregen. Dus het is eigenlijk, zoals Gussewie werkte, zonder dat we ons daarmee willen vergelijken, eigenlijk ontstaan vanuit het niets naar iets. De belevingstuin is dagelijks te bezoeken tussen zonsopgang en zonsondergang.